ben Liam Rijmakers en ik wil graag de groetjes doen aan mijn vader. Wie doet mij de groetjes? Ik aan mijn oma. En ik ook aan mijn opa en oma. En papa. Ik wil de groetjes doen aan papa en mama, want ik hou van hun. En ik wil graag de groeten doen aan mijn opa en mijn oma en mijn tante en mijn oom. Ik wil de groeten doen aan mijn vader, mijn moeder en de anderen die kijken. Voor de rest weet ik niks meer. Ik wil de groeten doen aan mijn vader en moeder. Ik wil mijn groeten doen aan mijn paken en beppen. Ik ben Jacco, ik kom uit Putten en ik wil de groeten doen aan iedereen die ik ken. Ik ben Jet en ik doe de groeten aan oom en mama.